Ik ben even in een tussenstop. Want ik kreeg een paar berichten. Ik had die live sowieso ook verwacht. Send an address to stop. Hey, hoor je me van toch, ik had die live sowieso verwacht. En dus had ik mee mina smart man. Peureke dat ik scherp. Dat uang kisi mi nanga de semset so bekis mi grandma nanga mi grandpa. Dat mo soru tak de sanlat ne roko. Marcel Oostburg was net in een live. En ik heb korte fragmenten gekregen van uit die live. Mire tak wansani tak ja. Si mo kom beginnen een pis dat die. Si brano piket eet van niemand. Laat me je alvast daarmee helpen. Zo, om het te zeggen, ik wacht zo lang aftakken. Zo voor u kan melden, want dus maar dan kan de persoon schrijven in kwestie. Ik zie brano piket eet van niemand. Dat na begin fout zou we maken. En ten tweede, ik merk op dat instraan aan trouwe mentaliteit nou. Dus walezi te iye pas maar walezi dat voor het leven dat zoals maar no mag lever kritiek op je, zoals maar no mag corrigeren je, zoals maar na manier dat die. Wel nee, wel luister, laat mij één ding uitleggen. Kom begin direct op papis dat die fos mi godoro. Want over het jaritori broer, je gaat niemand voor de gek houden hier hoor. Er is maar hier dadelijk, er is maar over Sami Abe. Meneer Mijn, hier van Taki, meneer Mijn, ondernemer Mijn. In het district Para is niet onbekend. Op het gebied van precies wat hij zegt, de wegen repareren. Meneer Mijn Husabi, naar de truck, naar Santi. Usab meneer Mijn, zolang ik op het gebied voor sport in het district Para, meneer Mijn de. Oké, nu niet zozeer meer, dus maar sport altijd, ik kan gewoon naar meneer Mijn, dat meneer Mijn van waka was sponsoring omdat we bezig naar sport. Standaard, ik kan gewoon naar meneer Mijn. Luister goed mensen. Meneer Mijn na amang in Para, sa if kuta ke organiseer wan san gip chiningre of je doet een educatief san die wan san sa ablibi, dan kan go altijd naar meneer Mijn go zoeken sponsoring. Geloof me, ook al ga je niet alles vinden wat je zoekt. O je hebt jou een deel. If aan een man of tegen boy, zeg ik het no de mi fasie even aan no leuk. Maar meneer Mijn ook toe, de bekend naar UNO ook toe, voor een politieke partij sponsor. De ABOP, de NDP. Toch dat allemaal sabi. En a verstaan ze ook, ze denkt, mino abi. Wa ondernemer no abi partij. Wa ondernemer dat na amorot do uitspraak zij doet en de boeriki zij arki zij gwede sanvio e hapotu. Wa ondernemer no abi partij. Wa ondernemer altijd is knap neutraal. If ABOP de aan de macht, amadena ABOP, dan een kon ondernemer. NDP ko aan de macht, agwa NDP bakan nou een kon ondernemer. Dus nooit mibo judge amang voor a keuze sa meki nou een smart man, wa ondernemer nou op vaste partij. En meneer Mijn usapama dat en we die ama respecte ook toe sa ai verdien. Toch? Maar laat me je even wat uitleggen. Al dit soort dingen dat meneer Mijn doet, snoert mij de mond niet. Nee toch, laten we eerlijk zijn met elkaar. Het snoert mij de mond niet. Ik heb zijn naam niet eens genoemd. Naar die karaneng nog, dat moet konta toch. Toch, dat snoert mij de mond niet. Dus als er sociale projecten worden gevoerd in Para en meneer Mijn sponsor, dat wil zeggen, ook al wat hij gaat doen in het district Para, tjoepkere. Toch, sportevenementen, hij gaat sponsoren, doneren. Dus dat wil zeggen, alles wat we zien moeten we ons mond dicht houden. Dat is in de politiek zo, maar in real life kunnen we het niet accepteren, vooral in Para niet. Meneer Menjaf, meneer Mijn, niet waar, nooit p. If me go alleen voor je pina meneer Mijn, zo maar meneer Mijn. Vaadu contact aan mijn kies de project. Na via politiek toch. En meneer Marcel Oostburg, een geval voor mij naar meneer Mijn. Toch, Sami ook toe aan meneer Shim zo vaak, kan je in 5 jaar die meneer Mijn Shim realiseren. Kom ik tegen dat die. Maar geval voor mij naar meneer Ba, apart voor mij naar meneer Mijn, na precies op band, you know maar je kan social media. Toch, Jabisma zou de tegen you, Jabisma zou de na you. En
boom voor ondernemerssolutie kan vinden terug in de Sansa U en haal aan. Waardoor Temi tanga de man katak lukwan sofja jong. Milop de Sansa ai, milop de Tori, lukwan sofja. Dat ano begi. Dat ano ando. Dat na de man loba fight de man tak every of ik kan bel zo'n man tak vaka. Ai jong, zoals aan ons in die ukan kayu. Ai kom. Dus Temi tu asana ti dat on taki wisa meshi. Mino mak taki. Plus mino karamaneng. Mino karmane maineng. Mi leki uit taki if you have the documenten dat die want tanga samibe sabi wel. Toch if you want sab dat die samibe sabi agron dat die bedef panka. Toch samibe de zeker agron dat die adoti dat bedef panka dat mo leki nu uit. Panka be abi ab eerste pisia, eerste blok sami geef aan lek 3 sa e grens direct naar RGD dat na panka be abi. En die peting a koning. Toch? Wat doe je? Tak abop. En die peting panka koning. Toch? Saying dat we abedewa opoprensie. Maar askoro be abuan voetbalveld dat we sinds die mi geboren, sinds me guaskoro na tapa voetbalveld dat we uprebal. A voetbalveld pe parafestival eori. Na a voetbalterrein, a sportterrein sa ehoren thuis na askoro. If you know besabi Marcel Oosburg, a prespeta kitanga pal na as voetbalveld de dape fu askoro na dape ubego gemme. Da je hebt 2 klas, da 1 klas ego links, 1 klas ego rechts. Dat na a terrein pe parafestival hoor no de arkibong. Misre fine, bemoei na gron tori. Dat aan mi afdeling. En mi ook toen nog up next na de onthullingen voor jou. Juist mi breedte, want dat mi aye op een bepaalde gebied. Mi hebben puur over if je takva MP, if je takva buruku im takva MP ook toe. Toch? Dus mi nebaf kon specifiek tapa case busy. Maar eenmaal mi luku kranti toevallig, want den kop michi taki EBG terrein en schoolterrein apprecie is weggegeven naar Wasma. Dan ik focus moro dipita pasanat, want je ziet ook toe datum na 15 september 2025. Dus nog op begaan nog rommel takia na die mindgue dat zo mijn ondernemer en maar smart genoeg voor saptaki aan een op een vaste politieke partij. Wanneer speentore zit die daarbij de. Toch? Dat lek van mij leg je uit ja. Dat wist meneer mijn nou een man sami kan bel. Dat meneer mijn sportgebied vaka Japan power gunu ook geweng. Nee, je moet niet praten. Nee, je moet niet praten over meneer Mijn. Kom in die live. Kom in die live. Je moet niet praten daar. Kom in die live dan. Kom in die live, laten we praten. Kom hier. Marcel Oosburg, je moet niet daar praten. Kom in die live. Kom. Ik nodig je uit. Kom in die live. Kom. Ik heb tak mootjes hier. Kom in die live. Oosburg, kom je naar live. Spitsscherpschutter. Kom in die live. Kom in die live, dan kunnen we lekker babbelen hier. Want je weet, ik heb niks persoonlijk tegen jou. Toch? Maar mij ben puur even tak van Burkim, tak van MP. Je hebt meneer mijn naam genoemd. Je hebt Panka en mijn naam genoemd. Oh, heb ik zijn naam genoemd? Daarna je takiere. Da taki bem taki. No so nooit tibe opatori die stide. Isi dat de nebem kari, maar dat kan de bewust binnen doen, madame Karing. In ieder geval, als je dat alleen hebt gehoord, maar eenmaal je hier in die live bent, je komt met zoveel uitleg, zoveel documenten, al een tijdje ben je bezig, je bent hier, dus je hoeft niet weg te gaan. Kunt u één politieke figuur voor me opnoemen? Schrijf die naam hier, dan zorg je ervoor dat Sibrano Piqué nooit meer live gaat, Marcel Oosburg, eenmaal je hier bent. Noem 1 politieke figuur, behalve Awam de handlanger voor Somo Harjo, behalve Aboy Sabesroto Gayadin voor handlanger voor Yogi, Karwan politiek figuur sa Sroto in Grontori even gimme. Voor die tori moest belangrijk zo toch, kotei gimme Otewan Sroto. Schrijf even hier, je hebt 1 minuut om het te schrijven hier, want ik weet niet welke. Noem 1 naam die is opgesloten of kom gewoon in die live. Dan kunnen we lekker babbelen voor de smatchitak minap. Next persoonlijk naar jou. Marcel Oosburg, u mag in die live komen, stuur een verzoek. Kom je naar live, konko taki. Minangin heb nog een trobi toch? Minangin nog een trobi, minangin nog een probleem toch? Mi heb puur taki, je tak wanse in het takatrase. En dan je ko taki, maar mijn of mijn. Otemi of mine. Dus if mine power unu iwan model dat taki da tapumo for me and you.
Asan say status a minanga mind of one woman sa sponsor politiek. Na precies like you take go a presi no me karning. Take ko irigo mit de ma bepaalde mate ko iriga ozerte ko irigo shi wan groep de fufomang. Zijn iriga wan ding e bigen ko. E bigen tijden dramadak boy u de kaslag dis ere want Oostburg gekom. Is dat ook dus me begiere maro omdat de man pe mi esuku kade dunguru de wan pe esuku lekti me kesi lek de bumoro de dif mi no wis mine e yep mi wis sa mine e du so lees we actie mine sere vi faka len walolo fi no kokolo la veld funu wis e duur langa wis aan de kontanga no wete maar ook kom we maken er recht op. Want wie samen doet dat bijna via politiek, dus dan is het gamat ook. En politiek is vernietigbaar. Dus if you fen een man, dan kan de reis via politiek. Dan maar gona maar dat we zo san futuki para je lauw. Nooit meer gaan manifesteren dat hij dat mijn gasbom legi of mijn pai fire, mijn pai water. Nooit adapt dat go accent. Toch dus wij hebben niks tegen met de mind, maar ons maar tak de san van de sande. Dus omdat aan mij ondersteunt sport in para, omdat aan mij tap de passie in para, breng me die man, krijgt de mogelijkheid toch? Michael Marengo schreef Pratsanti toch? Michael Marengo schreef Zetani, maar jullie krijgen de mogelijkheden toch? Kar consuma ete, om een man de, je hebt zoveel mannen die van de man kies gelegenheid, maar de man het dwing. If de two man is het dwing, wat moeten we zeggen? Dankjewel? Nee, is geen dankjewel. Is geen dankjewel. We kunnen ze ondersteunen het te doen, maar is geen dankjewel. Het zijn zaken die gedaan moeten worden. Na via politiek, ik vind dat dus via politiek in zo'n score door. In kodwing uno verplicht voor dat dankjewel. Dus als dan zei dat ik mijn jaf no asma, if you want sabapis dat ik. Maar eenmaal je in die live bent, kom voor ons schrijven hier dan, of kom in die live Marcel Oostburg. Ik daag je niet uit. Ik nodig u uit. Komt u even in die live. Dan kunnen we hier man-to-man praten. Dat hoor ik voor direct aan minder idee. Dat je dat min op niks persoonlijk tegen u. Min loopt een hypocriet gedrag voor u. Toch min loopt als het haat naar een brok zij je probeert voor zij ten aan u. Verkies een zakbat op. Is dat dat nog eens man ons roto moro toch? Is dat dat nog eens man is roto toch? Anticorruptiewet no nemen aan toch? Even anticorruptiewet nemen aan, hoe sap PO begint toch, en is dat to begint dat een probleem toch. Eerste stand zou zijn van anticorruptiewet, zomaar de begin onderzoek. Fadu contact de parastatale bedrijf voor zijn doeken op. Fadu kom. Even anticorruptiewet nemen aan, hoe sap dat sowieso, luku no chamigo na say dat die. Samsa na Billington. Samsa na Bruinzee. Samsa na para-industrie. If we tak over para-industrie, dan we tak over meneer Geerlings en Masrafu, zijn excellentie Jennifer Geerlings Simons. Toch if we tak over para-industrie. Toch dan meneer Geerlings ben het ape. If we go naar Billington maatschappij, if we go naar Bruinzee. Dus te we beginnen aan corruptie. If we take corruptiewet, brief me boomvoer figuren de sa of op. Boomvoerman opruia, dus mino espang. If je ko tegen no pejari teki of pejari no teki, mi breed olanga. Mi breed olanga. Maar te tak van MP, im tak van broeko ook toe. Daarom ik me tegi, hori mofo, des dossier voor you, gogo schrijf een boek, dat suma wani, suma absen in one thing, dat kan go lees ding. Maar no de dossier voor you, nee saka koers. A koers na 44, 55 €. Gasbom naar 400 SRD Marcel Oostburg. Alles aan dat prijzen krijgen in de winkel in Marcel Oostburg. Dat je kon ja voor contact over Grotori, pen nooit eten was masroto Israël Grotori. Daarover me abeng. Daarover me abeng. De dossier view gogo schrijf een boek. Zo'n vaarlijk inlichtingen man aan jou. Top met degi constant. You know zo'n vaarlijk top inlichtingen man. PBND die de Amerikaan sluipen kon draaien die no bouterse. PBND lek inlichtingendienst. PBND. You know inlichtingendienst op PBND voor saptak de mij zit wan chari komitakel. Maar nou die de mij weer akel de lokanga op een dossier. Nou, de stand voor you neuro komoro uayere sotse wogo. Sotse mama yeno chogo. Sana de plannen. Sawodu. Pewogo. Pombiging. Poukangu ondersteuning. Peukang isabito passen burgerparticipatie toe. De stand dat uayere. Uno uayere tak constant jude in een coalitie. Maar je van je coalitiepartner aan. Dan zijn we bezig. Want je zorgt nog voor verdeeldheid. Op het moment dat jullie NDP'er constant en vals maar voor ABOP aan. Dat je aanhangt voor NDP. Dus maar voor ABOP. En je valt bij aan dat je hoort aan verdeeldheid. Dat me wel leg je uit. A ouro politiek voering dat uno. Wanneer moro Marcel Oostburg. Na de malek je zorgt dat de sana te horen staan eten ja.
Udanga sot wiswas oru blaka ma yara saka sot was wiswas maniri. Uno wane inatendisi. Inatendis pe sukuf bondru, inatendis pe sukuf chade edeka wang, inatendis pe alasra namang bredi tak regering chan no demoro. Inatendis pe alle detra overige partijen met kwam kofu kawang Marcel Oosburg. Dat inatendis you wan ko ete na verdeeldheid, haat na wrokzij politiek voor you. Not up. Daar gaat het bij mij om. Kom in die life man. Kom in die life ko taktori. Pede in op kwe in tanja. Kom in die life Marcel Oosburg. Kom met mile kwa jongen mo leg je uit. Kom leg je uit. Mina heb niks persoonlijk tegen you. Ik denk meneer Breedte te meer dat ik grong te coroni, mi dat ik mi aye opo. Ik denk meneer Breedte meer dat grong te para, mi aye opo. Maar te takfa MP, takfa buruku ook toe. Dus if you want take me tak no, a jari dat pen of mind dat mi o take you, dat want dat je mind kies one piece van voetbalveld. Ja toch, dat want dat je mind kies one piece van voetbalveld. Je tak je ko op die score op cheat op score sani mind kies one piece van voetbalveld, dat is een taki. Amai kring doro. Omdat dat chipis sata abrana tapa score jari ay doro. Dus if je krima pis dat yo krima pis dat doro normal tot. Dus kono orus reforgek Marcel Oosburg. Te tak over wanse, tak over alatuse. Daar gaat het bij mij om. Bij mij gaat het niet om meneer Mine. Want meneer Mine nou amasa liever een bijdrage para. I want tak over meneer Mine. Dat is even een begin taki. De man zei doe sani in parada. Dat valt kan nga edu. Foka nga Eduard Olenski. Luko mensen na mate do dat papara. Dus tama do was aan de mag tegen. Foka nga benefiant. Luko mensen na mij do dat district overwacht. Hele omgeving dat bij dat sang. Dus de onblik do was aan de mag tak niks. Nou, omdat na bepaalde man zei tegen je met na dossier heeft me. Mijn naam Carmine wel lekker zo van dat je hoor me voor. Mino abasanda die Marcel. Mi ano you mino apon vaste salaris ego tek piki na mang fuko tak baka. Mina vaste salaris, mina ap no adres pe me longo tak ai mogo life dinetiere potwansani. Ano mi maniri Marcel Oosburg, mi anga you ano awang mek desmayere direct saipsa. Mi kan karde maning jaso sa epaif ko life, ma mine duen tok, o ma bisap tak alamang esuku emoni na enfasi. Mine jochi tok, ma men nyaf mine. Oteng. Mga mine miti kan release no ma in 5 jaar mga mane mine miti. Ondanks uda para niet eens 80 kilometer verwijderd voelsrevi. Dan zei ik je ka Facebook je dat pike eet van mij. Oteng pe sumo bribi. No aspano bribi. If wali suku hulp na mane mine omdat tu sapta kama chimoro kapitaalkrachtig moro unu. Da wo na demanda ja. Maar fos mo gwa mine altijd mo gwa Eduard Olenski fosi. En mi sapta ke if Eduard Olenski give me 1 kwart. Mi gwa mine mi fen 1 kwart. Atra afu verzamel. Dus next dat de fout if mane mine doen sansa eigenlijk no mag en sa kondre mag sabita mi taking. Next no fout het is niks verkeerd daaraan. Dus omdat de mij, dus dat daarom mek je een kar bepaalde maning, omdat je vreed voor de maat op. We mi een kar alle maning, zolang het aan fout met kar in je hebt ABOP, je hebt NDP, je hebt VAP, wisuma you. Met de documenten met daarmee de luku heb me behoor rekenen dat dit snap dat die. Dus me go orus even rustig kennen. Oosburg min op next persoonlijk tegen you. Ishimi wa Barbie, want doe dat nou man, maar doe me next. Dat moet snap vast wel. Sabi toch? We barmi heeft sagodoro. Maar misap taki onverwacht scoren dat bij Johan Adolf Wellenschool, bij Mitte lagere school. Af scoren veld en of a scoren jari moro. Nou am chipis tabra. Dat heeft mij joku dem kote. Mij tak mij joku toch. Mij mine joku zei ko ino heel life collega moro lek aan de troe. If EBG no pota stuk na kranti, dat pemo sabi, famo sabi. Mi bejere de geruchten, maar die EBG pota sa na kranti, dat dat ata de true. Isabi toch dat me lekkie was er niet, kon jumpo pike dati. Bro record net aan vieren. Tanya de chikot of say go teki, maar mi no enyang voor de mafio. Nog voor meneer mine, mi nenyaf meneer mine. Met takanga brad kati me mo mine nyaf meneer mine. If one day u want suka sponsoring na waba recht voor suka sponsoring, omdat u sa precies de maar zeker sa gelegenheid of agunning via politiek voor kan doen bepaalde sani. Dus u mag u sa precies per suka sponsoring. Ja toch? Maar dan kom je slecht dan meneer mine doe alles aan in para. Dat sandu blaka ne do next. Sandu edu ne do next. Sandu Marut Pandarosa ne do next. Bobo bede tu Frankie ne do next. Sandu de man ne do next. Na mene mine one. We moeten sikaye de yo osi jong.
Wang amane mijn na next met egi ba mate taki over wang tak over alamala. Dat na mi punt. Voor de rest mina te maken soort onthulling je wang kon. Je mag konan ding, maar zolang je konan onthullingen, mi ik kon ook toe, me konan onthullingen ook toe. En normaal afko als mi no een documenten, want documenten kunnen vervals worden. Mina danga rommel dat die, mina kan no een document. Mina stek mabi. Rotzooi. Hey, kijk nou, als het eerlijk Blakama Sandisi. We proberen al lang het bundeling voor die Blakamans. Het begint niet bij de Juka, de Samaka, de Quinty, Aluko, Ebike in je beren. Zo lees in de Egi beren voor een eenheid tot de, dat ota eenheid te komen. Pas je dat lang uit de non-odere, non-odere, begin vlam, sumom vlam. Blakama moest bondru inderdaad, ja, maar moest begin een pressie. En Blakama moest bondru nog een taki om accepteer de fouten van Blakama lekus revemeki. En omdat we Blakama dan horen we voor, we moesten sika weten. Mensen die beding, meneer Oostburg zijn het in mijn karikina live in kom. Ik ga je niet uitschelden toch? Ik heb respect voor je toch? Ik heb zelfs respect voor wat je doet. Alleen mag ik mijn mening geven op de manier hoe je het doet. Want je doet wansi, je tak over het tracé en tak vertrouwen. Nooit je tak over de biggie grosse Abrahamskis dat pak komen wij toch? Ik tak was aan je hebt de dossier dat die? Nee toch? Ik kon tak over de biggie grossa meneer Van Dijk kies dat bijna hier af Vrijberg. Ik kon tak ding? Nee toch? Ik kon tak over de grossa Jeremy Randa teki abigis massa be crea televisie dat be. Ik kon tak over dat Jeremy Randa dat be de DC na para be mooi para be kring maar is dat tak ama pour wa heel af osona wa dus maar dat be gens schoonmoeder wa crash. In bestaat het toch dat die? Ik ben wat tori voor kopie weg dat Miranda pura teka grong voor meneer Van Dijk plain. Dit dossier dat in sabi. Maar constant je gozer over wat disi dat die praat over ze allemaal. Zij no sabi mo leg je uit. Bouterse highway dape. Weerszijden. Van wie zijn ze? Teek Berlijn dape. Abigi pis doti dape. Zeek Berlijn dape. Van wie is het? Baka reisdijk dape. De bigi pres die suma abde. Na aboppers abde. Na aboppers kis ding. Dat de buriki sa wan brief u of de buriki sa wan baka de san view dat make de waka de san maar brief me te tak van MP te tak van buruku in tak van MP toe voor de rest mina next te maken soort onthulling iwan kom mi nooit no collect directeur of kom tak en mo record mi nooit no roko na lanti mi nooit no roko na lanti dus mi kan tak vrij broer hey broer Mina arki no 38ste minuut. Broer, in eerste amitegi, en hoe pas ik kom baka. Ik heb het al toegegeven, ik heb die man zijn naam genoemd, ja, dat wat. Ik geef het al toe, ik heb die naam zijn naam, ik heb meneer Mijn zijn naam genoemd in die live, ja, dat wat. Samsam, mijn nagado. Omdat ame je puda papara managado. Dat sumana me aksu, dat sumana edu. Sumana Blaka, Sumana Bobe, Sumana Pandarosa, Sumana demanda te je pepuk, Sumana Lampa. Ja, po memang dapat pena dorp sponsor de sportteam tu tok. Memang de tok, memang say da sandu demanda ti Sumana Kopro, Sumana Douglas, demanda se ve power tok. Dus da omdat na mind da mim hoor mi mo omdat mind ogi was off. Go de arrest kere Marcel. Go de arrest en eenmaal die na live ja, ik bel me in mijn baka accepte pike taki pike ne nya fing. Mine nyafing. Bataki mensen. Allemaal die schuldig zijn moeten opgesloten worden. Maar dat gaat niet kunnen geschieden. Waarom? Die anticorruptiewet is nog niet eens aangekondigd, afgekondigd, aangenomen. Niet eens omdat ze zichzelf beschermen. Als ze het aannemen, ik kan saptaki bij de regering worden. Want de eerste begin voerman zou beginnen zodat naar de NDP, maar toch niet noemen. Je is over wat ABOP, je is over partij loer, een partij voor sommige hardjo. Na eerste partij die vervoer grond, penda wali badaatje, van een fakkel bening, fakkel anwamika reneon. Na Suarto. In ieder geval naar de eerste partij sa vervoer grond. Non des PDD. Dit na dina aan ministerie van partij sa vervoer eerste toch. Dat soort dingen moet je letten. Dus hoor je geschiedenisgister, ik ga een boek schrijven man, we hebben geen tijd voor deze rotzooi. We willen nu horen waar we naartoe gaan. Eriariwa mijn, Samsanga mijn. Mijn EJPia. Mijn EJPia na district para to actie van sport aan EJPia, maar Samsang i vergiet plaka. Marcel Oostburg, I vergiet Blaka, I vergiet Om Benny, I vergiet Edu,
I vergeet maar een Panda Rosa met actie. I vergeet Boba. I vergeet de trama in het district. Sa ook to power de sandati. Dan mino mag taki omdat na mind dat mim hoor mimo voor. As koro jari dat pe a voetbalveld dat pe na dat pe micro dat pe mi biggest kop de eerste bal mee. Dat pe mi biggest kop de eerste bal mee. Eerste selectie mi bij de selectie wel een school. Dat ben de eerste selectie geselecteerd door Mayo Renfrum. Zij ook al tegen me. A voetbalveld na mijn nood ook na zo'n chipje zitten abra brada. Dan mino mag taking. Mine mag taking omdat mijn eigen poel naar sport. Mine mag taking omdat mijn eigen poel naar veld. Mine mag taking omdat mijn doet disi. Als ik je de, die wat bouwen speelt in goede papara. Toch if die wat doen zijn met tegen en gewoon hij bare chine voor je leti. Dat voet die naar mijn na you got no me. Zij saunu. Aan mijn way do sana para. Sandu blaka, sandu edu, sandu bobo, sandu pandarosa, sandu de mana, sandu lampa. Sikina.